Goedenavond, het is zondag 11 april en dit is het nieuws in Zeeland. 1200 bezoekers mochten er komen naar het eerste Zeeuwse testevent in de Grote Kerk in Veeren. Uiteindelijk schreven er maar 48 in. En zeker 10 daarvan kwamen ook nog eens niet opdagen. De organisatie van de kerk vermoedt dat het te maken heeft met de verplichte coronatest in Geersdijk. Dus moet je eerst 18 kilometer naartoe rijden en dan weer 18 kilometer terug met een kaartje. Goed, die test kost dan niks, prima. Maar dan, die moeite namen heel veel mensen niet om dat te doen. Gisteren werden ze nog een keer verrast. Testlocaties zijn in het weekend namelijk grotendeels dicht. De testlocatie is gisteren tot 12:30 was die open. En in Bergen-op-Zoom, wat de tweede locatie was, die is ook dicht vandaag. Dus dat gaat ook niet lukken, helaas. Wat vindt u daarvan? Ja, heel triest. En dan wil je zoiets moois laten zien. Wat iedereen wil dat graag laten zien. Maar het mag dus niet op deze manier. Maar de mensen die kwamen zijn enthousiast. Heerlijk, eindelijk even eruit. Dit koppel uit de omgeving van Rotterdam kon zich op de heenreis naar Zeeland bij Ahoy laten testen. Maar waren ze eigenlijk ook naar de Grote Kerk gekomen wanneer ze een heel eind hadden om moeten rijden? Ik denk het niet, om eerlijk te zijn. Het ligt nu op de route naar Zeeland toe. Ja. Ja, ik denk het ook. Ik denk dat we dan even achter onze oren hadden gekrapt. De komende weken staan er nog 15 testactiviteiten in Zeeland op de agenda. Sinds vorige zomer ligt hier pas het Silly-Walk zebrapad in Zierikzee. En al vanaf het begin af aan is het onderwerp van discussie, omdat het pad simpelweg onveilig zou zijn. Maar de kogel is door de kerk, want het kunstwerk zal nu toch definitief uit het straatbeeld verdwijnen. Ja, er is deze week iemand met de fiets gevallen. Het was wel heel slecht weer, maar ja, het is heel vervelend. Het was de bedoeling iets ludieks, iets leuks. Maar dat is het niet meer. Hè? Dus mensen associëren het met iets wat onveilig is en er is iemand vreselijk gevallen. Dus het leuke is er wel af. Dat vindt ook kapper Martin van Aken, die met zijn zaak uitkijkt op het pad en regelmatig iemand zag vallen. De EHBO-koffer die kunnen we dus even wegleggen. De kapper vindt dat de gemeente onvoldoende onderzoek heeft gedaan naar de locatie en naar de verf die is gebruikt. Het is gevaarlijk omdat het geschilderd is met wegenverf. En dat is altijd al glad. Als motorrijder weet je dat je niet over de streep mag rijden. Ja, dit blijft glad. Het water kan niet weg, sneeuw kan niet weg. We dachten met een antisliplaag dat op te kunnen lossen. Maar goed, met slecht weer en het was woensdag natuurlijk vreselijk weer met sneeuw. Ja, kan ik me voorstellen dat het glad was. De gemeente wil het Silly-Walks-pad binnen 2 maanden weg hebben. Het is vandaag de Dag van de Goede Daad. Een internationale dag voor vrijwilligerswerk. Hallo, welkom. En daarom gaan we langs bij Dieneke Geerlichs. Ze is vrijwilliger bij de kringloopwinkel van Terre des Hommes in Goes. Terre des Hommes is een hele goede organisatie. Komt op voor de kinderen. En ja, het is sowieso het werk wat je doet is heel leuk. Want het is ja, afwisselend. Dus het gaat 2 kanten op. Het is voor het goede doel. En ik vind het zelf heel erg leuk. De Terre des Hommes winkel in Middelburg is tijdelijk gesloten. Meerdere klanten gedroegen zich agressief toen ze hoorden dat ze eerst een afspraak moesten maken. 1 klant gooide zelfs met een winkelmandje en vernielde een servies. In Goes gedragen klanten zich gelukkig beter. We hebben gelukkig hier in Goes niet gehad, maar we hebben er ook van gehoord. Maar wij werken sowieso altijd al met 2 vrijwilligers. Zodat mocht iemand agressief worden, dat de ander dan ook hulp in kan roepen en samen sterken. En omdat het de Dag van de Goede Daad is, Terre des Hommes in Goes kan altijd wel nieuwe vrijwilligers gebruiken. En dan zitten we heel erg te smachten naar iemand die een rooster maakt voor de vrijwilligers om in te roosteren. Dat zouden we heel erg fijn vinden. Als iemand ook een goede daad wil doen, wil ik hierbij wel een oproepje doen. De wind in je haar, de zon op je kop en het geluid van de zee. Het maakt het duinpad tussen Valkenisse en Zoutelanden populair bij mountainbikers. Maar wie dat binnenkort per fiets doet, is in overtreding. Ik zag een aantal dagen geleden een aantal mannen van het waterschap en ook iemand van de mountainbikevereniging. En die vertelde mij dat ze binnenkort de borden weg gaan halen en dat het vanaf dan niet meer mogelijk is om hier over de duinen te fietsen. Het pad zou te smal zijn en mountainbikers zouden voor gevaarlijke situaties zorgen. Maar Sebastian is zich van geen kwaad bewust. Deze route die heb ik misschien 50 keer gefietst ondertussen. En in al die tijd heb ik nog nooit klachten gehad. Maar onlangs werden zelfs vernielingen aangericht op de fietsroute. Mountainbikevereniging De Zeeuwse Kust begrijpt daar niets van.
Op zich hebben wij juist de afgelopen jaren een apart routenetwerk aangelegd, waardoor je juist heel veel fietsers van die andere paden afhaalt. En ik denk dat de overlast, als ik het zo mag noemen, misschien wel erger zou zijn geweest als wij die paden niet hadden aangelegd. Een alternatieve route in plaats van die langs het duinpad is er nog niet. Fietsvrij zal het er in ieder geval niet meteen zijn. Ik ga hier heel stiekem fietsen inderdaad, ja. Er zijn een heleboel dingen verboden. Ik heb ook wel eens gehoord, er zijn verkeersregels, maar als er geen verkeer is, zijn er geen regels. Het is nog niet bekend per wanneer het duinpad voor fietsers gesloten wordt. De kou is ook na de regen van gisteren nog niet uit de lucht, want er waren wel een paar brede opklaringen. Maar veel verder dan een graad of 7 kwam de temperatuur niet. De komende dagen gaat de temperatuur wel iets omhoog, maar pas vrijdag wordt het echt wat zachter met 12 tot 14 graden. Voorlopig doen we het vannacht en morgen met opklaringen en enkele voorjaarsbuien. Die zullen vannacht vooral in de buurt van de kustzone vallen. Er is kans op hagel en zelfs op sneeuw, bij temperaturen van 0 tot 3 graden vannacht. Door een hagelbui kan het ook glad worden op de weg. En dat kan het ook morgen. Vooral 's ochtends zijn er enkele buien met kans op hagel of natte sneeuw. In de middag wordt het allemaal wat stabieler met meer opklaringen en nog een paar buien in het binnenland. De maxima liggen nog maar rond een graad of 8 bij een matige wind uit noordwest tot west morgen. En dan de periode dinsdag tot en met donderdag. Die geeft op zich mooi weer met flinke zonnige perioden. Er kan een kleine bui vallen af en toe, maar de meeste tijd is het echt droog. De minimumtemperaturen komen rond of iets onder het vriespunt uit en overdag wordt het een krappe 10 graden. Maar door de zwakke wind zal het in de zon best prettig zijn. Tot zover Zeeland nu. Nog een fijne avond en tot morgen.